zijn net een half uurtje onderweg. Hartstikke mooi windje, mooie vlakke zee. Het fornuisje was al lekker petroleum aan het klotsen binnen overal. Dus die hebben we toch maar even buiten gezet. Je kan ook niet maar 10 graden scheef, dan gaat het al mis. 2 reepjes in het grootzeil. Kotterfokje, kluiver erop. Dit was lekker in de schaduw. Wat een mooi eilandje dat doen. Nou, kan bijna niet beter. Buien, even onweer. Een beetje open te trekken, maar niet te vroeg juichen. Windje is tegengedraaid, dus varen aan de wind. En dus hier Fenicie, die wou heel graag even hoi tegen ons zeggen, denk ik. Want die moet zelfs een beetje naar ons toe varen. Hier net nog een boomstammetje voorbij drijven. En hier is de ingang naar de eilanden van Sulawesi. Maar het is nog een flink eind naar onze ankerplek. We hebben de hele nacht rustig doorgemotord. Dus meneer Perkins doet zijn best. Wel flink wat stroom tegen nu. Dus het schiet niet allemaal niet echt op, maar zoals het nu lijkt kunnen we dan om een uur of 2, 3 vanmiddag aankomen. En even bijslapen. Het was een drukke nacht, veel grote scheepvaart. Van alle kanten, vissers om ons heen. Maar het is allemaal goed gegaan, gelukkig niet te veel vets gezien. Dus dat scheelde ook weer. En nou ja, al met al leuke overtocht geweest weer. Helaas weer niet alles kunnen zeilen. Maar zo zijn de omstandigheden tot nu toe in Indonesië nog niet geweest. Dus iedere mooie zeildag die we pakken, genieten we extra. En nou, it's time for breakfast. We zijn bijna bij Pelabuhan Belanda, oftewel de Nederlandse haven. Het is eigenlijk een klein eilandje waar we naast zouden kunnen ankeren. En eerst eens even aankomen, Heros laten wandelen. En misschien kijken of we morgen verder de straat van Tioro in kunnen. We zijn weer onderweg. Lekker even kunnen slapen, een nachtje. Net de bijboot erin gedaan, Heros laten wandelen op een strandje. We hebben even kunnen zwemmen. Diesel getankt, de afwas gedaan. Sanne is lekker aan het varen. Heros ligt op zijn hondenpoef. En hier de kust. Ongeveer 20 mijl naar waar we naartoe willen vandaag. Het is hier ergens, het stipje. En als het goed is kunnen we daar ons gasprobleem oplossen en diesel tanken. Dus hopelijk gaat dat lukken. Heel veel veerbootjes hier, natuurlijk met zoveel eilandjes. En dit lijkt wel weer uit de kinderfilm van de berenboot, zo'n soort. Grappig om te zien. Hij ligt te wachten. Waarschijnlijk zodat hij hier aan bakboord naar de kant kan. Kijk, hij begint nu ook te varen. Nou is even de vraag of hij ook bakboord uitgaat. En ja hoor. Voilà.
Hier een stuurboord van ons. Een sleper met een grote bak erachter. Er zijn er heel veel van hier. Er is behoorlijk wat boomkap. Dus deze is leeg. We hebben wel verschillende gezien, helemaal afgeladen met boomstammen. En we hebben wel gezien dat er bijgeplant wordt. Dus dat is misschien nog hoopvol. Nog een snelle veerboot. Dus, en daar op het hoekje gaat, kom je in het kanaal richting het zuiden naar Baubau. Dat is een grote vissers- en overslagstad. Het schijnt heel mooi te zijn voor een stad. Maar helaas kunnen we er niet heen. Wij gaan door naar het westen. We zijn bij Lopley in de boot. Die kwam ons ophalen om ons te helpen met diesel en benzine halen. Vuilnis weggooien met zijn zoons hier in de boot. En nou, we gaan kijken hoe dit avontuur afloopt. Vet lange boot, misschien wel langer dan de Dynamite. Dezelfde lengte. Oh, daar gaat hij. Wauw, wat gaaf hè? Wauw. Hier groeien ze weer vissen, denk ik. Een koe. Er is ook een koe. Ja, er staat er een koe, joh. Selamat siang. Wauw. Selamat siang. Terima kasih. Terima kasih. Zo, deze mannen zijn hier aan het werk. Yes. Deze boot aan het lamineren, zodat het mooi waterdicht wordt. Het is een mooie sterke houten boot, maar hier met die glasmatten en wat polyester wordt die weer waterdicht gemaakt. Hey. Daar. Ja. Hey, mooie koe. Ja. Solar toch? Ja, die komt zo ophalen. Ja, klaar dan. Hele dorp meegenomen. Daar komt Marijn. Teresie. Ik denk het, ja. Ja, dan kunnen we wel op reis blijven. We zijn een uurtje onderweg vanaf het dorpje. Dat was een goede actie. Opgehaald door een paar locals die langskwamen. Konden we diesel regelen. Gas. We hadden een gasregulateur gekocht in Papua, maar die bleek kapot te zijn. Dus we hadden geen gas. Dus dat kon allemaal geregeld worden daar. Dat was heel fijn. Met hele lieve mensen. Hulp van alle kanten. Diesel geregeld. Wat boodschappen gedaan. Inmiddels zijn we een stukje verder. We gaan nu het meer over hier. En komen straks langs een ondiep stuk met veel eilandjes. Misschien gaan we daar even blijven, want het zal wel mooi zijn. Even in de rust liggen. We hadden vrij veel bezoek van de longboats hier. Die zijn net even wat anders dan we gewend zijn. Ze hebben allemaal een 1-cilinder diesel erin. Ze gaan als een kogel, maar ze maken een klerenherrie met zwarte rook. Dus daar werden we vannacht om 5 uur al wakker van. Maar goed. En ja, het is heel mooi. Het is heel ruimtelijk met overal land om ons heen.
Het water is mooi schoon hier. Dus dat is genieten. Verder Heros gisteren een beetje overhit geraakt. Dus die was behoorlijk aan het schuimbekken. Dus die moeten we vandaag maar even goed uit de zon houden. Zelf moeten we ook een beetje rustig aandoen. Want ja, we hebben het gewoon druk gehad. En met 32 graden of meer af en toe hakt het erin. Dus gewoon een beetje in de schaduw blijven vandaag. We hebben nog een lekker briesje. Het vervelende tot nu toe is dat we wel iedere avond vanaf een uur of 5:30 's avonds gigantische buien aankomen. Met een hoop wind en regen. En gisteren ook nog op een of andere manier een mosquitobom die afging op de boot. Dus die hebben we allemaal maar plat gesprayed. We willen liever geen malaria hebben. Dus dat is ook weer gedaan. Verder doen we wat klusjes. We zijn weer lekker aan het koken nu. Ja, hopelijk vinden we een beetje een idyllisch plekje vandaag. Ongeveer 20 mijl varen weer. We zouden door kunnen naar de overkant. Maar dan liggen we weer in een grote stad. En, even rust. En als we het meer over zijn, dan wordt het spannend wat we gaan doen. Of we meteen oversteken naar het zuiden en uitkomen in Flores. Of dat we nog meer naar het westen gaan varen. En dan via Makassar proberen Lombok te bereiken. Dit dorpje is gewoon op een zandplaat gebouwd. Dan loopt hij nog helemaal door. Maar dan zie je hier af en toe ineens een boompje in het water staan. Nou, we hebben weer een ankerplekje gevonden. Het lijkt een beetje een verlaten eilandje. Er zijn wat gebouwtjes, maar het ziet er altijd best uit. Nou, misschien komen we nog iemand tegen. Dus even kijken. In ieder geval maar even wandelen voordat de middagbuien weer komen. We hebben tot nu toe, sinds we hier in die straat van Tioro zijn, eigenlijk bij Sulawesi zijn, dat het 's ochtends hartstikke mooi weer is. Dan 's middags om 1:00 komen de dikke buien. Dan heb je wind en regen en dan in de nacht wordt het op een gegeven moment weer rustig. Dus, het lijkt erop dat het vanmiddag ook weer zo gaat zijn. Je moet na het zwemmen altijd even douchen. Dat is goed voor zijn huid. Hè? Daar wennen we. Maar ik kijk niet of hij het heel lekker vindt. Ah, lekker! Dikke druppels. We gaan het de laatste 5 dagen. Iedere middag en avond. Oké, we zijn nog op dit kleine eilandje. We wonen hier 5 vissermannen. Heel veel huizen die kapot zijn. Dat is nog vanuit de Tweede Wereldoorlog. Ze zijn door de Japanners kapot geschoten. Heel veel hondjes hier. Zijn lekker aan het blaffen. Meneer is zijn bootje aan het knutselen. En ja, weer een bijzondere plek dit. Kijk, hier kan je zien hoeveel plastic troep overal weer aanspoelt. We proberen al weken onze vuilnis kwijt te kunnen. Het lukt gewoon niet. Mensen zeggen gewoon stort het maar in de zee. We hebben geen flauw idee. Het ligt hier weer vol met bootwrakjes.
ook weer piepschuim, plastic zakken, plastic flessen, oude stukken net, touw. Het ligt helemaal vol. Kijk, zie je hier weer een wrak van een huisje. Al platgeschoten door de Japanners in de Tweede Wereldoorlog, de Amerikanen. En ook een slipper- en schoenenwinkel beginnen. Hier nog één, hier nog één. Voor de kinderen hebben we ook nog wat. Nog een schoen. Nog een slipper. In de aanbieding. Crocs. Of ik weet het niet, ik heb er niet zoveel verstand. Maar hier is er nog één. En hier is nog een slipper. Dit is allemaal op een stukje van 4 bij 4. En een prachtig stoeltje voor in de antiekwinkel. Eigenlijk heel erg jammer. Oh, nog een schoen hier. Dus zien we wat de westerse maatschappij zo produceert. Een plastic bal, iets dergelijks. Een petje. Heel veel van die waterbakjes waar ze water uit drinken. Ja, ook nog een ouderwetse kokosnoot. Dat is dan toch leuk. Verder is het wel heel erg mooi hier. Het prachtige mangrovenstelsel aan deze kant. En als je hier kijkt, dit valt nu allemaal droog. Met hoogwater kan je hier het strandje op. Echt mooi hè? Het eiland is aan het groeien lijkt het wel. Ja. Er kunnen nog zoveel jonge bomen lijken. Zouden ze gewoon niet zo groot zijn? Zou het aangeplant zijn? Zo, het is eind van de middag. Tijd om het hondje uit te laten. We hebben vuilnis meegenomen. Een fles oude vieze diesel. Een koud biertje en een fles water. En het veger en blik, maar dan vooral het blik om een gat te graven. En gaan we onze vuilnis verbranden. Het voelt een beetje raar, want er ligt hier werkelijk overal vuilnis om ons heen. Maar we moeten maar het goede voorbeeld geven. En dit is de beste oplossing die we konden verzinnen. Hils komt je helpen, denk ik. Deze erop hoor. Nu ja? Ja. Oké. Hij raakt in zijn element. Het is helemaal vol met zand nog. We voelen ons toch een beetje lullig, terwijl die troep hier achterlaten, zelfs al verbranden we het. Dus te compenseren hebben we ook een deel van het strand opgeruimd. En nou ja, in ieder geval ook een beetje, iets ook weer een beetje schoner achtergelaten. Iets een beetje viezer, iets een beetje schoner.
beneden. Zo, feestje is over. Vuurtje dichtmaken. Gaan we lekker naar huis. Zo, zonnetje gaat onder. En daar ligt Manuja te wachten op ons. Gaan lekker naar de boot. Eten maken. Weer een dagje voorbij. Veel klusjes aan de boot gedaan. Vloerplanken bijgeschaafd. Veel dingen ter lucht gehangen. Een beetje gepoetst. Het is een heerlijke vrijdag zo. En morgen gaan we weer een stukje verder.